Goed, nou, na de presentatie van deze beide kampioen hebben we nog 4 uur en mij bij mij 4 de absolute finale ingaan. Dat kan soms heel hard gaan. Jasper 366, ja, was 21 jaar oud. Kampioen in 2002. Goedemorgen. En hij er weg gewoon bij. Tjalle 4-4. Marcus 4-9 en Nane 4-9-2. Dat binnen de 4 finale hinders. Die nou strijden om de titel kampioen en de reservekampioen. Tjalla weer 2 keer reservekampioen. Maar nou deze keer mij de eer voortgaan. Jasper, zoals ik al zei, al kampioen in 2002. Je kent haast net meer verwacht je. Of komt er toch nog een verrassing met de bus. Hij kwam als reserve hierbij, dat wie al een belening. Je kan hem haast net voorstellen als algemeen kampioen. Maar ja, bij de groep van Nane en Marcus wisselden ze ek uit de voorronde nog van plak. En waar Marcus 1 en Nane 2, dus niks is onmogelijk. Marcus, 4-9 liet het nog correctie in en was daar in die jonge groep kampioen en Nane erachteraan. Dat binnen 4 hinders die het nou uitmaatje maaien. Via de achterdeur, 1 voor 1 nog 1 keer binnen. Tja, we krijgen allemaal nog even de Shannon eraf. En ze maait alle jaar inderdaad nog een keer zien letten. Ja. Dus ik kijk helemaal puur al in. Gaan we nog 1 keer meedoen hier in Leeuwarden? Super. Henk kan het nog. We hebben wat meer zettijd gekregen. Ik hoop dat ze het nog meenemen, mensen. Laat maar binnenkomen. Jasper 366. Daar hebben we de publiekslieveling al in. Ja. Dank u wel. Jasper. Formidabel. Daar krijg je nooit geen af van. Ken het Henk? Nee. Ik zou hem zou gunnen, maar dat past ik net meer in het beeld wat wij van zien in de vakkerij. Een grutramig hinder. Het bloed een topatleet, maar hij is in zijn exterieur wat beknapt. Dat is die. Maar toch. Hokema, de eigenaar, stiert in het midden. Eigenaar van Tjalle. Kampioen van verleden dier, Johannes 4-8 en hij had weer een ijzer in vuur. Het zou misschien wel wat een pleister op een woenen wezen van Johannes die er eigenlijk toch wat onverwachts uitgestuurd waren. Ja. Ja, daar hier er een beetje op rekken. Dan gaat het duidelijk om, jongen. Ja, bij Jimmy Bient onder oren. Hij had nog net uit balans geweest. Ja, toch heel knap wat die shell heeft, hè? Eigenlijk een foutloze ronde. En dan ik nog zo mooi in het front. Daar komt wat moois aan, hè? Dan moet de jongerij nog al even aantreden om dat te verbeteren. Ben even niet hoe aan de Tjalle krijgt. 90. We krijgen nu Marcus in de ring.
Nou, Marcus. Nog één te gaan, Nana, voor voet van Marcus. Marcus, ik een beste presentatie, maar altijd genoeg bij zichzelf. Charlotte te verslaan, daar twijfel ik persoonlijk. Het is toch volle minder, ja, wat zeg ik zeggen, Sprankelend. een optreden, sprankelend. Ja. Wat een raar Fries woord, maar... Ja. Sprankelend. Sprankelend, juist. En Nana, Ja. mij het afsluiten. Ja. En dan zou het opvallend wezen dat de reservekampioen jongen Hiesten nou de beide voorgaande verslagen. Ja. Maar we zullen zien. Hij rint je toch heel best. Hier heeft Tjalla wel een serieuze concurrent om. Het zou wel heel opvallend wezen. Maar dat zullen we dus twakjes storken wisselen. Ja, maar het kan. Maar Maar dit is mooi. Dat zou de jury ik nog vond weer een het- keer oerstaag maken. ja, maar ik vond hem eigenlijk toch Nane sprankelender in zijn optreden dan Marcus. Spannend, spannend mensen. Wie gaat het worden? Wie wordt de kampioen? Wij kennen die meisje niet. Nee, hoe heet hij? Ja, wij vinden het. Ah, daar winnen ze nog. Shit. We gaan opstellen. Kijk eens. Nergens ter wereld. Dit publiek. Wat een publiek, mensen. Wat een hengsten. De routines in de jeugd. Ja, maar is het eigenlijk wel eerlijk om een hinder van 21 hier Ja. in de jeugd? TV-uitzending tot 5:15. Maar dit zullen ze niet afkappen hoor. Helemaal. Tjalla. Berm net. Oei, oei, Ik oei, ben ervoor. oei, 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 oei. En als tweede, of was ja, outsider dan in mijn geval, dan jou ik derde dan de vakkeur onanen. Ja. Dirigent Okkerman. Die dirigeert u al hier. Wat gaat het worden? Daar staan ze, dames en heren. Nu krijgen we Jasper, dus de ceremonie van de Hoorn. Marcus. Dat dacht het niet. Dat Dat ze zou- dat net werd was. Nee, dus heb ik begrepen dat dat net weer Omdat het verleden jaar zo misgang Nou was. ja, net begonnen. ja. Dan luister je mij. Voor de algemeen kampioen dan wil je graag dat het totaalbeeld er een beetje perfect uitziet. En dan ga je natuurlijk kijken van, ik begin even met de Hengst Jasper. Die heeft natuurlijk een fantastische presentatie vandaag gedaan. Die natuurlijk de duurzaamheid ten top is. Maar dan is een type net wat tekort schiet om kampioen te worden. Dan Jasper, hier heb ik net verwacht. bij de jonge hengsten dan hebben we vandaag een stuivertje gewisseld. Dat kwam eigenlijk een beetje doordat Marcus hem vandaag in de tweede ronde net even ietsje beter liet zien. En dat kwam vooral doordat hij ietsje meer buiging in zijn achterbeen laat zien tijdens de draf. En hij is zelf ook heel mooi opwaarts gebouwd. En dat zet hij dan ook goed om en dan gaat hij ook opwaarts lopen. En we zien graag technisch dat een paard technisch goed loopt en dat doet hij heel goed. En Nane eigenlijk ook een heel mooi voorbeengebruik en een fantastisch voorhand ook. En die achter ook super aantreedt, maar net die buiging net ietsje mist erin. En dat zijn de kleine dingetjes dan.
En dan ga je natuurlijk naar de rasuitstraling. En, dat wordt zo, hè? En de bouw. En dan denken wij dat Tjalle misschien wel een heel mooie kampioen zou kunnen zijn. Algemeen kampioen. Een paard met rasuitstraling. Die technisch goed loopt. Wat dat betreft een heel mooie kampioen. Tjalle, Fjouwer, 4 Fjouwer. 2 keer reservekampioen. Maar nu pakt hij de titel. Reservekampioen. En ik heb dan een beetje aangekondigd. Dus een beetje modernheid. Of een beetje modernheid. En een moderne hengst. Mooi lang voorbeen erin. Die opwaarts gebouwd is. En die daar echt nog een keer technisch goed loopt. Dat is een hele mooie reservekampioen, Marcus. Gefeliciteerd. En Marcus, reservekampioen. Nou, dat die een beetje van ja of nee. Maar in ieder geval is Tjalle helemaal verschillen. Kampioen dit hier. En uiteindelijk vooral in de finale te zien. Ja, ik kan me hier volgens mij niet vinden. Hoewel dat ik de reservekampioen, ja, dan hier ik op basis van de laatste ronde, maar dat telt dan is ik net. Misschien wel de voorkeur na de jont hier, maar goed, dat het Bouke de boer best uitlijn waarom het zo gewoon is. In ons midden zal mede betrokken worden bij de huldiging van de kampioen 1 en kampioen 2016, Tjalle 4x4. De sheriff gaat om onze voorzitter. Collega Ander Faber beziekt het nou als ze dat ken mij, de eigenaar Age Akkema, te praten. Dit vrienden hier de kampioen mij Johannes Fjouwer, Fjouwer. Dit hier de kampioen mij Tjalle Fjouwer, 4 Fjouwer. Dat is ik alweer fantastisch vanzelf voor zo'n man dat hij 2 jaar achter elkaar kampioen wordt. Dat hij al een paar keer de reservekampioen hier en dat er nou toch weer de kampioen had. Nee, dat de kampioen van Vlienen hier eruit ging. Plaatjes die ertoe doen. Huldiging van Tjalle. Daar, ambassadeur van de Verenigde Staten van Amerika, vanmiddag in ons midden. Excellentie de Baas zal hier de hulde brengen samen met voorzitter Bert Wassenaar. Ja, prachtige beelden zelf. Trotse eigenaars, trotse fokkers. Ze staan er al hierbij. Bert Wassenaar zit er vanzelf bij als voorzitter van het dienstenstamboek. Ja, door kerst al hier. Ja, dat is Wietse Wiebenga en de vrouw die staan rechts van de dienst. De fokkers. Ja, de fokker van de dienst. Ik voor hun een moment van glorie. Maar zeker zoals ik al zei, Gerrit, wat Sildi aangekomen maar breed werden naar de wat teleurstellende prestatie van Johannes. En hij is toch 2 jaar achter voor de kampioen op die dekstation staan. Age en zijn vrouw Gerry hier aan de linkerkant. Ja, toch weer die kampioen. Reserve kampioen 2016. Die jonge Marcus, zoon van Maurits. Gefokt bij de familie van der Werf, Sondel. Familie Eppinga, de eigenaar. Wat een dag. Directeur van de KNVPS, Itzellinga, dames en heren, heeft een prachtige dag gehad. Meneer Akkerman zat in het organisatiecomité. Wat was het de hengste keuring dit jaar? Het is geweldig verlopen. Prachtige plaatjes naar de ambassadeur die de hulde brengt. Echt felicitaties voor de eigenaar en de fokkers van Marcus Fjouwer. Die jongen hier een hartstikke terjocht ik vanzelf. Echt voor hun een prachtig mooie dag. Als debutant hier aanwezig. En dan hupt er maar de tweede prijs van Troggy. En dat ben ik geweldige dagen. Vele handen worden geschud hier. Prachtige rij. Felicitaties over en weer. En mag ik nu verzoeken iets meer ruimte te creëren. Mensen van de pers komen even iets naar achter graag. Willen de fokkers-eigenaren zich op 1 rij opstellen. Samen met de leden van het protocol. Want we hebben altijd aan het slot plechtig moment
Overigens, Omroep Friesland die zal morgen nog weer verschillende uitzendingen besteden aan de kampioenskeuring. Dus je kunt morgen via tv of internet nog eens een keer terugkijken. Het is nu eens inderdaad nog een keer waarom te zien. 3 keer op een dag. Het zie je tol van 2 uur. Is er nog een stuk van deze keuring werd te zien. De eigenaars en de fokkers en de hinderstenen kleer in het midden. En plechtig voor het Wilhelmus, het volkslied. Fokkers, eigenaren, dan mag ik u verzoeken de baan te gaan verlaten, zodat we ruimte hebben voor de kampioen en Zij is het officiële deel eigenlijk voorbij, maar we krijgen altijd nog een ereronde van de kampioen. Die zullen nog even zien dat iedereen nog even goed zien kan. Water met het eind van deze dag corona mocht. Dag algemeen kampioen van de Hiestekeuring 2016. En de reservekampioen van diezelfde keuring 2016. En de reservekampioen Marcus 491. Nog 1 keer! Zorg nog even mij successen, want daar zit je tenslotte voor de buis en hier in de arena. Het kampioenslint sneuvelt al. Het vliegt er al. Alles komt bereikt. Alles komt bereikt. Ook aan de KVS. Het kampioenslint lijkt troosteloos hier in het zon. Dat is er al uitrapen. En dus komt Tjalle nog een keer zonder het kampioenslint. Daarheen in beide is het kampioenslint op Piet. Ik ben benieuwd of de Age Okkema eigenlijk nog wat zezen kennen. Want die had nou iedere keer maar rooflijn. Komt nog heel stadig gewoon deze kant uit erin. En dan zult zien dat de collega Ander Faber hem even opvangen kan. Want ja, wat een glorieuze dag voor deze man. We zullen eens even zien of er al Fortendalen klaar is voor een gesprek. En de Lokweeske. Het is voor de tweede jaar achter elkaar de winnaar van de Friese Hiestekeuring, Lokweeske. Ja, dankjewel. Het is voor ons super emotioneel. Het is onze eerste hengst die we toen op stal kregen. En ik ga altijd in de lood. Elke keer 12 trijken reserve. Wat toen de knoppen draait. Ja, gewoon meer het verstoren broekt. Komt dit eruit? Ja, is geweldig. Dat is net te begrijpen wat het van mij doet. Dat is echt geweldig. Wat betekent dit voor je? Nou ja, voor mijzelf heel erg dat ik mijn zin krijg. Ik bedoel, ik vind het de allermooiste hinder van de hele wereld. Ik heb er altijd in lood. Hij speakerhut op een fjotten. Hij vakt goed. Ja, en dat er dan nooit dit keer aan. En hij is ongelimiteerd. Hij mag dekken.
wat er kan. En, ja, dit shirt gewoon niet qua persoon, heel veel van mij. Ik bedoel, ik heb er altijd in lood, maar van bedrijf ik werk. Ik bedoel, dat je van al deze hiersten, van de tweede keer de kampioen op rij kennen. Van Maan is leuk met Norbert. Ik doe het aan met 12 verschillende hiersten. Ja, dat is gewoon alles van je, alles. Maar ik zeg dat ik alles, en dat is het hele team. En ik heb hem nou, mijn hele team van Stal Messen. Ze staan er dag en nacht voor je klaar. En het is trainen, trainen, trainen. Je Christ, je houdt nee, Beckley. En dat dan dit komt, geweldig, chapeau voor het hele team. Nou zei dus, voor mij is het beste hinder. Hier is dan wel echt toch dat er dit winnen zo goed. Ja, maar ik wil met Charles komen als de underdog. Want dat is een fijnere positie. Ik viel de laatste tijd wel dat ik me echt super klaar hier. Zoals ik al zei, hij had wel eens wat in onbalans geweest. Dan wie de zij extreem aan de voorkant en de koer achter de koer het net verwerken. En daar heb ik me bezig geweest. Ik had gewoon echt heel fanatieke analyse die over de video's en over hier een badgongen mis. Hij met het team bepraten en dat dan dit eruit komt, ja geweldig. En hij kent het en ook een keer dat er het doet. En de andere keer dan weet je dat er het kan en dan doet er het krijgt net. En ja, het is gewoon geweldig. Het is gewoon een boost. Dit jaar, je had me 100 Red Bulls, was me denken. Ik ben helemaal gek weg eigenlijk. Machtig. Pieken op het juiste moment. Ja, het is gewoon pieken op het juiste moment. En had je dat dan maar het hinder door, ben je mooi begonnen binnen. En ben je vanaf het begin zo gewoon in lowen. Die bedrijven op elkaar zetten het. Als die het nog een keer doet, ja, dat is de grote jongensdream. Flint hier weet me al met dream. Maar dit, ik kon niet meer zien. Je bent gewoon emotioneel van, krijg ik maar de huldiging. Ze ben gewoon net, maar dit hinder het u sabot op de kaart zetten. Het is zo'n vreselijk leven hinder bij hem per band. En dat vind ik het leuk aan dit hinder. Het is echt een Fries hinder. Mijn band, die ben 63, die kennen hem juist, die kennen hem van. Dan is het braaf, maar als er ontwerkt, maar is het rijk. Dus, ik zei al, ik was vaker zijn in een interview, daar kun je maar praten. De man van Omroep Friesland wil altijd dat ik met de hinders praat, maar daar kun je echt maar praten. Voor de tweede keer op Rieren winnen van de Frieske Histerkeuring. Ja. Agen Okema, Lokweesk. Dankjewel. En Jo, bedankt voor dit mooie interview. Geniet je ervan. Dankjewel. Ja, een emotioneerde en terecht vanzelf Agen Okema. Dit juwe 2 ieders in het vuur hier. Maar zie Johannes Fjouwer van Vleden, die de kampioen. En mij Tjalle Fjouwer, die het al een paar keer reservekampioen was. Weer maar nog nooit kampioen. Maar dit hier wel. Hij hier van tevoren zei Johannes in de kleer voor. Nou zei er Tjalle weer eigenlijk ik kleer voor. Maar ja, wat een ongelofelijke dag voor deze man om dit te beleven. En uiteindelijk mij de heugste prijs ervan terug te gaan. Wij komen samen aan het eind van een lange dag van prachtig mooie Hieste Sport, de Hieste Keuring 2016. Met al die rubrieken die we voorbij komen, zien, alle showhinders die we er nog bij zien, komen we uiteindelijk in die finale te landen. En kunnen we afsluiten met de kampioen Tjalle Fjouwer en met Marcus Fjouwer als reservekampioen. Ja, dat ben uiteindelijk, het is wel een beetje uiteraard, het weer een beetje langer als verwachten, maar het is wel een hele mooie dag geweest. En ik ben ervan overtuigd dat iedereen die er naar zien had, dat hij ervan genoten had. Zowel de meesten hier in de zaal als de meesten thuis. Ik en Henk Dijkstra, die in Jonker mee zit, hebben het heel graag dienen en we hopen dat we jouw takom hier en hier in de zaal weer zorgen en ik weer aan de tas stel. Dus ik zou zeggen, ont takom hier.